Dus je betaalt eigenlijk helemaal niks. Eigenlijk krijg ik geld toe. Wat is jullie huissituatie? Ik woon alleen in een studio. Ik woon met nog 2 andere huisgenoten. We both each have our own little studios with our own kitchen and our own bathroom. En ik woon met 2 vrienden in een huis gewoon. Hoeveel vierkante meter is dat en voor welke prijs? Ik durf bijna niet te zeggen, maar ik denk 30 vierkante meter. Misschien iets minder. Wat, jouw kamer of het huis? Mijn kamer. Oh, dat is best veel. Ja, dat is best wel veel. 5,75 per maand. We betalen 420 en dat is exclusief huursubsidie. Between 25 and 30, if I'm not mistaken. And I think we pay around €600. Yeah. Dus je betaalt eigenlijk helemaal niks. Eigenlijk krijg ik geld toe. Wat zou jouw ideale thuissituatie zijn? Ik zou heel graag op mezelf willen wonen. Zelfstandig, onzelfstandig, allebei sta ik wel voor open. Niet te veel feestjes, maar af en toe een gezellige borrel. En ik heb wel een heel grote wens om in een monumentaal pand te wonen. Dus graag iets wat gebouwd is voor 1940. Ik vind het ook fijn als er een goede douche in huis zit, dat vind ik heel belangrijk. Hebben we niet. A bit closer to the center, I would say. That's probably would be something ideal, or probably a bit cheaper. Wat voor pogingen heb je allemaal gedaan? Heb je veel gehospiteerd? Nee, ik zal nooit hospiteren. Ik heb niet echt zin om veroordeeld te worden door mensen. Ik wil gewoon ergens wonen. Do you know a lot of international students who didn't find a room? Yeah, honestly, not so many internationals. It's most of my Dutch friends that I think are struggling. Do you think the UvA should do more about that? Yeah, I would say so. Nee, eerlijk gezegd niet. Ik denk dat dat te ver gaat als je zegt van de universiteit moet ook nog eens verantwoordelijk worden voor huisvesting. Misschien voor mij niet per se, want ja, ik kan ook gewoon met mijn ouders wonen. Maar ik denk misschien voor internationale studenten dat ze meer zouden kunnen doen. As an international student, I think we got a huge privilege with the system and stuff, but I can imagine for some of the Dutch students how, it might feel really unfair towards them because they don't live in Amsterdam and they're having to commute from different cities and stuff. Waarom zou je het dan niet voor de studenten doen, voor de Nederlandse studenten die uit, ik zeg maar wat, Groningen of wat dan ook komen? Dat is in feite natuurlijk hetzelfde. Dus. Ik denk ook dat de UvA rekening moet houden met het aantal internationale studenten dat ze aannemen in vergelijking met hoeveel plekken ze kunnen aanbieden om te wonen. How would you like it if the UvA made more campuses? I think that would be awesome. Ik denk geen slecht idee. Volgens mij werkt het voor AUC best goed. Als er ruimte voor is, waarom niet? Lijkt dat jullie wat, zeg maar, om zelf op zo'n campus dan te wonen? Ja, nu niet meer. Nee. Ik heb dat in het buitenland gedaan en ik vond het echt verschrikkelijk. Dus dat zou ik niet doen. Nee, aan het begin van mijn studie denk ik eigenlijk ook niet. Nee, niet voor mij. Maar ik denk wel dat het heel veel oplost.